French, zoals ze het zeggen, oude rotten in het vak. Mensen die al een hele tijd samenwerken. Hoe word je eigenlijk ontvangen op de set van Flikken als nieuweling? Het is een verschrikkelijke ervaring geweest. Ik wil ook absoluut terug naar Wittekerke, dus als de mensen van BND nu kijken, ik wil heel graag terug. Nee, dat is niet waar. Het is ongelooflijk hoe je niet de kans krijgt om ter plaatse te trappelen, want je moet mee in zo'n systeem. Dat lijkt me logisch. Maar het is wel even een spuurtje inzetten om iedereen zo snel mogelijk te leren kennen. Om de grillen en de grappen van iedereen op tijd door te hebben zonder u daar veel zorgen over te maken. En om zo snel mogelijk mee te draaien in een geolied systeem. Maar de ploeg, zowel de cast als de crew, ja, die ontvangen u met open armen. En we zijn dat ook wel gewend, denk ik, na 9 seizoenen, om af en toe eens van die bloed binnen te krijgen. En ja, het is denk ik in ieders belang om dat zo snel mogelijk gerodeerd te krijgen en bed gerold. De verhalen dat we horen over mensen die komen op de set en sfeer op de set, dat interesseert natuurlijk iedereen die